Invasie. Ik denk aan al mijn vrienden bij de frontlijn. En goed beschouwd met alles op een rij, is hun familie tevens die van mij. Dat slaat de vraag van wie die lapjes grond zijn. Ik ken de kuilen der geschiedenis. Op alle landen valt wat af te dingen. Ik wantrouw hen dus die hun land bezingen. Daarmee ben ik niet blind voor wat er is. Geen situatie fleurt ooit op door haat. Dat leger moet daar heel snel weer vandaan. Want anders telt alleen nog wie omlegt. Wat onrecht opgeslokt door groter onrecht. Ik zing zoals ik altijd heb gedaan. Want ik ben maar een menselijke maat.